Daar voor ieder van u vandaag 24 oktober zaterdag gaan wij verder in deze mooie ontdekking met Paulus van de boodschap van God voor ons. En het is heel bijzonder en groot genade voor ons als christenen de liturgie met het woord van God elke dag te mogen hebben. Het is zo ingegeven dat alles vormt. En wij zien vandaag dat wat we gisteren begonnen zijn met vrede en eenheid, vandaag nog verder gaat zich ontplooien. En die gaat nog vele andere genade voor ons kunnen laten zien. Van wat het woord van God, wat God kan doen in onszelf en door ons. Laten wij dan de Heilige Geest aanroepen, verwelkomen in ons hart. Hij die ons kan helpen om het woord van God te begrijpen en na te leven. Dan de eerste lezing uit de brief aan de Efeziërs 4. Broeders en zusters, aan ieder van ons afzonderlijk is de genade verleend naar de maat van Christus' gave. Daarom zegt de Schrift: Hij is opgevaren naar den hoge. Hij heeft gevangenen meegevoerd. Hij heeft gaven gegeven aan de mensen. Hij is opgestegen. Dit betekent dat hij eerst in de diepte is afgedaald tot op de aarde. Hij is die is neergedaald, is dezelfde die ook is opgestegen. Hoog boven alle hemelen, om het heelal te vervullen. Hij heeft ook gaven gegeven. Sommigen maakte hij apostelen, anderen profeten, anderen evangelisten, weer anderen herders en leraars. Zo heeft hij de heiligen toegerust voor het werk der bediening, tot opbouw van het lichaam van Christus, totdat wij allen tezamenkomen tot de eenheid in het geloof. In de kennis van Gods Zoon, tot de volmaakte man, tot de gehele omvang van de volheid van Christus. Dan zullen wij niet langer onmondig zijn, heen en weer geslingerd en meegesleurd door elk windvlaag. Ik bedoel, elk lied die door het valse spel van sluwe mensen wordt uitgedaagd om tot dwaling te verleiden. Nee, laten wij de waarheid spreken in liefde en zo geheel naar Christus toe groeien. Hij is het hoofd waaruit het hele lichaam kracht put. Als een welsluitend geheel, bijeengehouden door de steun van al zijn gewrichten bereikt. Door de steun van al zijn gewrichten bereikt het zijn volle wasdom, door de werkzaamheid die ieder deel is toegemeten, en bouwt het zichzelf op in liefde. Dan wat ik zei in het begin, dat de liturgie deze band met elkaar, deze rode draad volgt, het is in de zin van deze lezing vanuit het woord van diepte en eenheid. Wij hebben gisteren gezien met Heilige Johannes Paulus II. Nee, niet gisteren, maar eergisteren, sorry. Maar dat blijft hangen in mijn hoofd. Deze genade van het woord van God om ons te bezoeken in het diepste van onze diepte. En het woord van God, een keer die dat werk maakt in ons hart, brengt eenheid. Als wij verlicht zijn, genezen zijn, vertroost zijn door het woord van God, door God zelf, kunnen wij in persoon standvastig worden. In persoon die niet in twee verdeeld is. En dat is een groot genade die Paulus wil uitdrukken in deze lezing, vooral in deze zin waarin hij spreekt over Jezus. Jezus, hij is opgestegen. Dit betekent dat hij eerst in de diepte is afgedaald. Dat is een goed opmerking. Jezus ging naar hemel,
naar de verrijzenis, maar voor de verrijzenis ging hij naar de diepte om ons te bezoeken. En hij blijft dat nog doen. Hij blijft ons bezoeken in het diepste van onze diepte om ons te bevrijden, om ons te verzoenen met onszelf en met hem, met situaties die soms vast hangen. En dat brengt eenheid. Het is wat Paulus zegt in het midden. Totdat wij allen tezamen komen tot eenheid in het geloof en de kennis van Gods Zoon, tot de volmaakte man. En dat is wat God wil ook doen met ons. Ons mee, onszelf doen worden. En je kan ze afvragen, ja, ik ben wie ik ben. Maar soms kunnen er afwijkingen zijn. Soms kunnen er situaties die ons een beetje breken of afleiden. En de contact met God in zijn woord kan dat rechtzetten, kan dat in geheel terug doen worden. En deze eenheid, die komt ook de genade van de waarheid. En in de waarheid zijn wij zelf, maar kunnen wij ook grotere omstandigheden, grote werkelijkheden van God kunnen ontdekken. En dat doet ons groeien. En dat brengt kracht en vruchtbaarheid. Het is een heel mooie lezing die gepaard gaat ook met de psalm. En de psalm is 122. Hoe blij was ik toen men mij riep. Wij trekken naar Gods huis. Nu mag mijn voet Jeruzalem uw poorten binnentreden. Jeruzalem, ommuurd stad, zo dicht op ingebouwd. Naar u trekken de stammen op, de stammen van Gods volk. Zij gaan naar Israëls gebruik, de naam van God vereren. Daar staan de zetels van het recht, de troon van Davids huis. En hier is heel mooi deze vers. Jeruzalem, ommuurd stad, zo dicht op ingebouwd. En deze Jeruzalem bedoelt niet alleen Jeruzalem, waar de stad waarin de Joden God vereren, maar wij hebben ieder in ons in hemels Jeruzalem. Het is symbolisch wat ik zeg. Dat betekent de woning van God in ons. En deze woning kan ommuurd zijn, dicht op ingebouwd, als deze diepte bezorgd door God zijn en als deze eenheid en waarheid daar wonen. Het is in afsluiting van deze richting, van deze eerste lezing, die heel veel kan voor ons betekenen. Daarna het evangelie, die brengt ons een beetje naar in standhouding, van wakker te worden. Maar dat is normaal, om zo te zeggen, bij het evangelie. Het evangelie is een blijde boodschap, maar het is een boodschap die ons wil een beetje waarschuwen, wakker maken. Het is vandaag wat Jezus gaat doen met dit verhaal, maar ook die kan toegepast zijn voor ons, zodat wij meer en meer in deze waarheid en in deze liefde kunnen beleven. Dan Lucas 13. In die tijd waren er bij Jezus enkele mensen die hem vertelden wat er gebeurd was met de Galileërs, van wie Pilatus het bloed met dat van hun offerdieren vermengd had. Daarop zei Jezus, denkt hij dat onder alle Galileërs alleen deze mensen zonders waren, omdat zij dat lot onder hen hebben? Volstrekt niet, zeg ik u. Maar als hij u niet bekeert, zult hij allen op een dergelijke manier omkomen. Of de 18 die gedood werden doordat de toren bij Siloam op hem vielen, denkt hij dat die allen schuldig waren onder alle mensen die in Jeruzalem woonden? Volstrekt niet, zeg ik u. Maar als hij niet tot bekering komt, zult hij allen op eenzelfde wijze omkomen. Toen vertelde hij deze gelijkenis.
Iemand had een vegenboom die in zijn wijngaard geplant stond. Hij kwam zoeken of er vruchten aan zat, maar vond niets. Toen zei hij tot de wijngaardenier: "Al sinds 3 jaar kom ik aan deze vegenboom vruchten zoeken, maar ik vind er geen. Hak hem om." Waartoe put hij nog de grond uit? Maar de man gaf hem ten antwoord: "Heer, laat hem dit jaar nog staan. Laat mij eerst de grond er omheen omspitten en er mest opbrengen. Misschien draagt hij het volgende jaar vrucht. Zo niet, dan kunt hij hem omhaken." Dat zijn de woorden van de Heer. Wij danken God. Het is zo mooi als wij dit verhaal even mediteren. Om te zien hoe Jezus heel scherp was. Maar het was nooit om de mensen te kwetsen. Maar wel om de visies uit te breiden. Hij zag en hij wist dat soms de manier van interpreteren was een beetje mis van de mensen. Hij wou even uitbreiden om te zeggen: wij kunnen nooit op basis van uiterlijke dingen oordelen de oorzaken of de redenen van de situaties. En hier met deze twee situaties die hij wil een beetje breken van deze kader, die was een beetje gesloten. Hij vroeg en hij vraagt ons tot bekering. En bekering is deze visie aanpassen, de terugkeren naar de juiste richting. Het is breken met wat niet goed is. En zijn uitspraak is heel scherp. Als hij niet tot bekering komt, zult hij allen op eenzelfde wijze omkomen. Ik gebruik dat soort van antwoord als een shocktherapie. Er zijn mensen die dat nodig hebben. Ze zeggen: hé, tot hier wel en daarna niet meer. Het is niet om te dwingen, niet om af te schrikken, maar soms om te doen duidelijk zien: nee, dat is niet goed. Of tot hier kan dat, maar niet meer. Het is een soort van bescherming, van zorg van God voor ons. Maar wij zien op het einde met dit andere verhaal van de wegenboom, dat de barmhartigheid van God ook altijd klaar staat. Dan, één keer dat wij opgeroepen zijn door de waarheid om tot bekering te komen, daarnaast vinden wij ook de barmhartigheid. De barmhartigheid is dat alles dat daarvoor is, voor onze bekering, alles wordt nul. Alles wordt nul. En dat is een grote bron van hoop voor ons. Het is niet wat wij doen of we hebben gedaan, die zou ons schuldigen of ons in verdienst geven. Nee, het is alleen onze haven van onze hart, elk daar een hoort, die telt en die wil dat gebruiken voor de redding van wiele zielen. Laten wij dan God bedanken voor zijn woord en ook voor de genade die hij schenkt in ons hart. Het is een grote genade om dat moment elke dag met u te beleven. En ik wou echt ook u de kans krijgen om te bedanken als wij soms komen op missies bij verschillende plaatsen. Horen wij heel veel opmerkingen en ook goede reacties. En dat brengt zoveel hoop bij ons. En bij missies of zo. Momenten waarin iedere persoon die de lectie volgt ons kan ontmoeten. Ik moedig u aan om dat blijven te doen. Het is voor ons heel goed om uw reactie te ontvangen. En het is ook voor ons een aanmoediging om verder het blijdboodschap door te geven met deze gratuïteit en ook deze openheid, omdat wij zijn zeker. Ik ben zeker dat de mensen die daar aan de andere kant zijn, zijn open daarvoor. En daar waar de openheid is en de Heilige Geest is, dan, daar hebben wij alles om goed te beginnen en goed af te sluiten. Vragen wij dan vanuit deze lezing, deze genade van diepte, van eenheid, van waarheid, van bekering, van barmhartigheid voor ons en voor alle mensen voor wie wij bidden. Met een grote dankbaarheid voor alles dat God is,
en betekent voor ons. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons, arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Dank u wel, God zegen u.